Oké, het is geen EK, maar de twee Friezen ben ik nog jong. Reinoud Weiland uit mijn naam en de 15-jarige Chris Marijt uit Bolzet binnen talenten in het skietsruchterien. Ze fluitsen wedstrijden op de Paris World Cup. Ze vinden het een geweldige kans. Maar ik beleef zo'n week natuurlijk met enorm veel plezier. En ik straal plezier uit op het veld. Ik heb zin om te fluiten. Ik vind het mooi. Ik moet natuurlijk wel aan de regels houden, is heel belangrijk. Maar zo'n week is prachtig als een jonge scheidsrechter om dat een keer mee te maken. Een eer om in het Boeteland te fluiten in Parijs. We staan hier in het oude stadshart van Parijs. En natuurlijk is fantastisch. Zo'n fieldje tussen al de monumentele gebouwen in. Dat is de fluitje mooist. 23 jongens uit Nederland binnen in Parijs. De twee Friezen willen graag in het betellen voetbal terug te komen. Reinoud zit in de elitegroep van amateurskietsruchters, Chris in een leger. Reinoud zocht wel verschillen tussen zijn toernooi en hoe het in Nederland gaat. In Nederland ben wij gewend dat alles voor elkaar is. Goede velden, een lijn die goed kalken binnen, vlagjes, scheidsrechters die ontvangen worden door een coördinator. Dat ontbreekt hier soms wel eens wat om, dat is je net altijd. Maar ik denk dat het voor u geen reden is om te klagen. Zoals ik zo uit is een eer en het is goed voor u om te zien hoe dat in andere landen gaat. Voor beiden is het een hele ervaring, zo'n toernooi Maaimaitje. Voor het eerst treffen ze voetbalteams uit de hele wereld. Die cultuurverschillen die merkst wel. Misschien een heel oorzaam mooi weerstand, maar ik mooi contact van en naar de scheidsrechter daar. Er zitten echt leuke voetballers tussen ook. Dus het is echt mooi om te zien. Als scheidsrechter is dat ook leuk om te zien. Zijn strijd dus al naar huis, maar deze jongens zijn zeker van doel nog even te blijven. Of dat ik slag het, dat leidt aan de jury.